Heb je wel eens moeite met diep squatten? Heb je wel eens last van stijve heupen of last van je onderrug? Moeite met naar het toilet gaan? Zie je kinderen zo moeiteloos zitten, vooral kleine, jonge kinderen. En Afrikaanse, Zuid-Amerikaanse landen, Aziatische landen, waarin ze deze houding eigenlijk altijd hebben om gewoon te koken, te eten en hun dagelijkse dingen te doen. Dat komt omdat dit onze oerhouding is. Een houding waarbij we soepele heupen hebben en ontspannen rug, natuurlijke rusthouding voor onze rug en gezonde organen. Onze oerhouding die we hebben afgeleerd omdat we snel op stoelen moesten gaan zitten. En ik wil je uitnodigen om deze oerhouding terug te gaan claimen. Vanaf 1 april ga ik je iedere week nieuwe oefeningen geven die je dagelijks mag doen, een maand lang. En die oefeningen zijn er om je spier sterker te maken en je heupen opener en soepeler. Claim je oerhouding terug. Doe je mee vanaf 1 april. Namaste.